De zus van professor Chuni, die had er één wens. En dat is dat als ze er ooit niet meer is, dat haar collectie aan boeken, maar ook boeken die zelf door haar geschreven zijn, dat deze gedoneerd wordt aan verschillende instellingen in Suriname. Ook aan CCS, waar ooit haar carrière is begonnen of waar ze ooit heeft gewerkt als bibliothecaresse. Nou, de overhandiging van de boeken, symbolisch, die hebben vandaag plaats gehad in het Elto gebouw aan de Dr. Sophie Redmondstraat. TBN, Prime Alert, die had er na afloop van de symbolische donaties een vraaggesprek met de professor. Namens mijn zuster Garietje Chuni, die in januari is overleden op 70-jarige leeftijd, plotseling, vrij plotseling. Meer dan 1000 boeken van haar gedoneerd aan Suriname via OHM Suriname. Daarnaast zijn er een paar honderd boeken van haarzelf, haar eigen werk. En ook een paar boeken, tientallen boeken van haar gedichten. En daarnaast ongeveer 80 boeken van mijn vader. Die was Pandi, die heeft een boek geschreven, Leven in Harmonie. Die hebben wij hier gedoneerd. De OHM Suriname zal zorgen dat al deze boeken, want het zijn grote stapels met boeken in kartonnen dozen gesorteerd, dat die naar verschillende instellingen gaan. Dat varieert van Miranda Lyceum, CCS, Sanaten Haram, Bibliotheek, Sari in Nikeri, allerlei andere organisaties en ook belangrijke personen krijgen de boeken. En de boeken zijn over verschillende onderwerpen. Vrouwenemancipatie, hindoeïsme, filosofie, islam, religie, spiritualiteit. Dus een heleboel uiteenlopende onderwerpen. We hebben zelf in Nederland vanuit haar geld, dus haar erfenis, die boeken bezorgd en opgeslagen, gesorteerd. En ik moet bijvermelden dat een Surinaamse Hindustaanse scheepvaartorganisatie Kumar Shipping van een Kumar Kargi, die heeft gratis de boeken hier naartoe verscheept. Hè. Dus je moet je voorstellen, meer dan 1000 boeken, of eigenlijk 1200 boeken, dat zijn, is een hele grote pallet aan boeken met een heleboel dozen. En het is hier aangekomen, wij waren bang. Dat moet ik bijzeggen, van aan wie moet je dit toevertrouwen? Want het gevaar is groot dat de mensen boeken pikken en de boeken gaan verkopen onderhands. En ik vertrouwde de organisatie OHM Suriname, aangevoerd door de heer Bhagwan Gangaram Pandey. Ik weet dat hij heel slagvaardig is. En ook omdat ik de bedenker ben van de naam OHM, dat heb ik ooit bedacht en uitgevonden. En we hebben goede contact en ik weet dat hij keihard werkt en dat hij niet de boeken in zijn eigen zak gaat stoppen en ook niet het geld. Dus het is ook goed gegaan, de dingen zijn ingeklaard, zijn hier gekomen, vrijwilligers hebben al het werk gedaan om in dozen te zetten. Wij zullen uit haar erfenis ook de kleine kosten vergoeden. En OHM of Bhagwan heeft goede contacten bij de haven, dus ze hebben voor een zacht prijsje toch de dingen laten inklaren. Ik vind het overigens jammer dat in Suriname de douane en de havenmensen voor dit soort dingen nog steeds zoveel geld berekenen. Dat is asociaal en niet goed. Dat moet echt veranderen. Dus dat dit soort dingen, sociale projecten en allerlei dingen die mensen uit de diaspora in Nederland doen voor hun land, want we zijn geboren en getogen hier, dat daar toch gevrijwaard wordt van allerlei kosten en dat het zonder kosten. Kijk, wij hebben dat geld, wij hebben uit de erfenis van Garietje dit kunnen betalen, maar een heleboel mensen hebben het geld niet en ze willen doneren of dingen doen en dan moeten ze hier een heleboel geld betalen en soms worden die dingen gepikt. Dus in die zin hoop ik dat ook het ministerie en de douane en dat soort organisaties
betrouwbare en integere organisaties worden in Suriname. Dus ik vind het mooi en ik vind het mooi dat schoolkinderen, maar ook een heleboel andere mensen, kennis zullen nemen en kennis zullen halen uit deze boeken. Want kennis is belangrijk en kennis is macht. En er zijn ook een heleboel boeken over moraal en gedrag. Hè? Het boek van mijn vader gaat over moraal en waarden en normen. En ik zie dat er hier een grote verloedering is van waarden en normen. Ik heb zelf ook een boek geschreven die ik aan de president heb aangeboden. Hè? Dat heet De Vedische Dharma. De president heeft destijds in een recensie geschreven van mijn boek in Star News. En hij zegt ook dat hij daardoor ook een beetje beïnvloed is. Hè? En hoofdstuk 6 van dat boek gaat over leiding geven, over politieke verantwoordelijkheid. Hè? De kennis uit de oude Hindoe-werken. Dus ik hoop dat dit boek en dit project een succes zal worden in Suriname. En dat zal er ook worden. En dat anderen ook in Nederland leren dat je uit je erfenis niet al het geld hoeft te nemen en aan de familie te verdelen, allemaal ruzie te maken. Maar dat je ook leert, want dat is in Europa zo, in Nederland zo, dat wat men noemt legaten. Dat je dingen ook bestemt voor de gemeenschap. Dat je een deel van het geld teruggeeft aan de gemeenschap die jou gevormd heeft. Dus ik ben blij dat ik dit mag doen.